verbeterd. Ja, weet je nog wie lang dat het geleden is? Het eerste jaar was dat geloof ik, in 2017. Dat ken je wel hè? Toen had ik nog geen paard hier. Ja, toen had ze ook nog geen tunnel, geen kaas. Toen wordt het huisje er nog niet, maar dat huisje daar ben je nog druk aan bezig, hè? Ja, laatste. Wil ik wel laten zien. Ja, geer. Had je een hond toen al? Ja, dat heb ik al 11 jaar. Oh, dat is al 11 jaar. Ja. Ja, dat was een blokhut met een overkapping eerst, hè. En met een meneer hier aan de overkant, dat is 74 jaar. En met die reststukken van de kozijnen, die hebben we in een container gehaald, die is een bedrijf, bij Bemo. En hebben we die nieuwe kozijnen gemaakt. En die route hebben we erbij gekregen. Die hebben we vorige week erin gezet. En nu is het één ruimte geworden. En hebben we echt een soort maatschappelijke ruimte gekregen. Ja, je moet natuurlijk oppassen met de 1,5 meter, hè? Okay. Oh, wie mich maakt het niet zo verloed. Wie dicht maakt het niet zo Nee, verloed? ik vind het maar flauwkul. Oh, hij vindt het flauw. En wat ziet je van elkaar? In de zoon. Ah, besticht het! Ja. Ah, en wie het sticht? Sam. Sam. Sam Bruls. Ja, ze hadden alleen dit stuk en toe. We hebben dit doorgebroken. En dit erbij gemaakt. En dit wordt een... Ja, voor educatie van de zwallers die hier zijn. Ze hadden ook als twijfelachtig weer en dan zijn ze vaker, dan komen ze niet. En nu kunnen ze toch komen, kunnen we hier binnen activiteiten doen. Nog eens groepopvang dadelijk. En als het daar eens flink regent, dat ik hier de groente kan kopen. Kijk. Dat erop zat. Want de eerste klant heeft zich al aangediend. Ja, er zijn al een paar klanten vandaag geweest, moet ik zeggen. Maar we gaan nu alleen nog pas rabouwen. Dus meer hebben we gestreken, toch? Ja. Is dat meer hoe het noorden? Ja, dat meestal wel. Wortelen, en prei. Hey Sam, help stik pap een beetje mee? Ja. Dat midden dat heb ik voor hem gevreesd. Dat kan je dus gaan planten binnenkort. Met dat ding door? Ja. Dat is erin, hè, joh. Dicht werk zo goed met een fris? Ja. Kijk. Met de paplepel of zoiets, Ralf? Ja, het is wel dadelijk veel, ja. Want wie al bist ik nou, Sam? 9. 9. Dus toen het begon in 2017, toen waren we een jaar of 6. Ja. Toen kwam er ook altijd met, hè, joh. Ja. Ik zou ook op planten, hè. Ja. En nu is het al sterker nog om te frezen. Hey, en duister nog steeds, want dit is de rabarber, toch? Of niet? Nee, dat is snijbiet, maar dat is Oh. geschoten. Ja. De rabarber staat erachter. En snijbiet is lekker in stampotjes en zo. Ja, daar kun je soep zelfs van maken nog. En En een blender. En de is niet naad, hè? Nee, dat is al goed weg. Dus, En dat groeit toch het ganse jaar door, hè? ja, dit is nu eigenlijk wiet en daar heb ik nu geplant. Oké. Dus dat er doorgeschoten is. Maar ik had hem altijd langer staan nog, dan ook in oogsten meteen. En waar staat de rabarber dan? Daar staat hierachter. Goed zo. Ik kom ook eens kijken. Ik heb goed gewerkt. Heb je nog even? Ook. Dat is de rabarber. Oh, kijk. Daar hebben we al flink van geoogst normaal. Ze zijn er al flink planten. En hier komt de nieuwe snijbiet. Dit is de nieuwe snijbiet. Die tusjes snijden eigenlijk. Dit is alleen de groenbladige. Daar krijg je meer blaad, dat is stengel. En dat is bont, omdat er verschillende kleuren in zitten. Hoe ga je dit met dich? In de tuin goed. Maar hier heb ik wel moeite met de corona, dus gedoe, ja. En dan voornamelijk, toch wel veel van onze vrijheden opgeven, vind ik. En dan denk ik bij mezelf, Ralf, dit is toch vrijheid? Ja, dat is vrijheid, maar Nou, gewoon de dat ik ook regels. tot een hoest in privé heb en dat de staat dan niet binnen kan vallen, dat vind ik toch een heel groot goed. Dat is toch wat ik in Irak zag, dat veel met lui deed, dat die lui willen dat werd ook wel lesje gevallen in hoes. En die dachten dat de microfoontjes met loester in de moeren en daardoor tegen elkaar verlinken. Ja, die kant zou ik niet op willen. Want daar hebben we het de vorige keer over gehad, hè? Ja. 3 jaar geleden.
dat zich veteraan is, in Irak gezeten is. Ja. Dat was geen prettige periode in die leven. Wel een bijzondere ervaring hoor. Ja. Iets was er nog, wat voor altijd bezig zal blijven. Ja, er zijn iedere keer van die trekkers bij, ja. En met name door hem en vanwege wat zich nu beschreef over mensen in Irak. Dat ervaart zich nu met zo'n lockdown ook in zekere zin. Dat we wel voorzichtig moeten zijn inderdaad met de grondrechten die we hebben. Dat we wel die grondrechten gemaakt het verschil of we in een mooi land wonen of niet een mooi land. Ja. En dan moet, er moet ook een verhouding zijn tot, er moet in ieder geval een goede afweging zijn tussen ziekte en de rechtsstaat en economie denk ik ook. Nou, maar in Duitsland is nou bijvoorbeeld heel veel stampij over dat ze, als er dadelijk een vaccin is voor corona, dat ze mensen, iedere Duitser, staatsburger willen verplichten om zich te laten inenten. Ja. En veel mensen in Duitsland vinden dat een aantasting van de democratie. Ja, is het ook. Ja, en het is niet alleen Duitsland, want als we het Europese parlement, die hebben ons programma tot 2022 een verplicht vaccinatieprogramma. Dus het gaat misschien ook voor ons gelden. En uiteindelijk duurt het normaal 15 jaar voor zo'n vaccin goedgekeurd wordt en nu best toch proefkonijn voor de toekomst. En daar word je onrustig van dat soort dingen. dingen. Spelen wel heel veel grote financiële belangen waar we er niet ons wijd van hebben, denk ik. En als ik in de tuin ben, want 3 jaar geleden zei ze ook van als ik in de tuin ben, dat brengt me in balans. Ja, want het is wel nu dat ik het heel moeilijk heb gehad en dat ik af en toe wel blij wat er hier naartoe kost, maar mijn vrouw was ook toe. En dat ik denk niet dat ik voor mezelf af en toe, door mijn verstand af en toe, die emoties niet de baas meer kosten. En dat is goed wat er hier was. Ja. Dus net als toen is de tuin nog altijd een therapie. Absoluut, ja. Dat is een vaccin. Ja, zeker. Ja. Sam, ik moest net even iets zeggen ook over de coronacrisis, hè? Ja. Wat moest je kwijt, jong? Wat moest je zeggen? Dat als weer, zeg maar, weer eerst was het gewoon, ja, we gaan naar elkaar toe. Ook al hebben we gewoon normaal griep en dan wordt we gaan naar elkaar toe. Dat maakt niet zoveel uit. Maar dat is nu niet zo. Dus eigenlijk snap ik het niet echt, want ziek is ziek. Maar dit is een hele heftige griep, hè, Sam? Ja, dat wel, maar... Nou, ik denk maar gewoon zo... de meeste ouderen sterven eraan, dus voor mij kan het niet zoveel doen. En dan kan ik er een beetje ziek, ziek van worden lang. Maar... En, Ralf, Ja. verse groenten, Ja, dat kijk belangrijker dan ooit. Inderdaad, kijk je dat, hè. Hé jong, Ja. dat vind je lekker, hè. Best wel eens krank, Sam. Hetzelfde, hè. Ja, hetzelfde. Voor 2018 of zo, was ik pas een keer in het jaar ziek geweest. Oké. In plaats van het jaar ben ik niet ziek geweest. Er moet wel boete komen, hè. Boete. En ik denk dat dat toch best voor de weerstand is. Absoluut. Dat moeten we opsluiten. Ehm, De meneer, hè, daar wil ik ook nog wel even aandacht aan geven, want dat is de vakman van de kozijnen. jij hebt geholpen met het huisje. Een klein beetje. Wauw. Ja. 4 dagen in de week. En jij woont hier ook vlakbij. Ik woon hier tegenover, ja. En ik ben hij ingerold tot ik af en toe groenten kon holen. En dan, dan sprak hij me aan en dan zag er, ik wil dit nog doen en ik wil dat nog doen. En op een gegeven ogenblik was het zoiets, ja, tot ik zeer zeker dit allemaal heb gerealiseerd. Dat moet nog afgemaakt worden, dus komen de tomaten. Ja, dus de tummelwerkzaamheden. Ja, dus dat is dan met hulp nog van anderen. Heb je zelf altijd iets gehad met pleintjes? En... Ik ben eigenlijk van boerenafkomst, maar als ik tattoos moest doen, wordt het een verplicht nummer. En hier is het hobby. Ja, Liefhebberij. ik doe ook niks aan de plantjes. Hè. Ik doe alleen het gebeuren, tummelwerkzaamheden en een beetje aan de planning wie ik dat heb gemaakt. Hoor. Ja. Ja, we hebben dit blokhuis hebben we weggehaald bij Groenrijk.
daar zien ze, dat hebben ze helemaal opgeknapt. En dat heeft Ralf kunnen overnemen. En ik weet niet wat van de prijs, dat bemoei je me niet met. Maar dat is de uitdaging ook, hè? Om hier met zo min mogelijk investering Ja. Zoveel mogelijk uit de grond te stampen. Die kezijnen daar wat ik daar gemaakt heb, die komen uit de container Ja, dat zei je net, joh. van de Bobema. Ja. En dan gingen we met de auto en het aanhangwegeltje. En dan zag ik, dat heb ik nodig, dat heb ik nodig. Zeg, gooi maar in de aanhangwagen. Ja? Ja, maar wat moet ik daar allemaal mee? Ik zeg, laat dat maar aan mij geven. Ja? En het is, ja, ik vind het is mooi geworden. En het mooiste van alles, even afgezien dat het voor Ralf een enorm goede manier is om zijn zinnen te verzetten. Ja. Het is, en dat zien we nou ook wel, het is een echte ontmoetingsplek, hè? Ja, ja. Dat vind ik, de moest meer van de gemeente achterstaan qua subsidies. Ja, dat ze, ja, als we weer in een normale wereld kon leven. Ja, en die lui van de bejaardenhuis, ja, dat koopt niks mooiers uit, hè, zei je. Want als mijn vrouw me koffie kan brengen, dan moet ik tegen haar zeggen van, kom, ga ik thuis, ga ik naar huis toe. Maar zegt, ik vind het hier super gezellig zitten. Ja, ja het is eenmaal leuk, hè. En dan ben je altijd welkom. Ja. En nu we gaan. Ja. Dankjewel. Ja, heel gedaan. Ja, fijn dat je weer eens langs bent gekomen.